Vandaag weer een nieuwe aflevering van Maak Me Chic. Zit je benieuwd wie ik vandaag van Maak Me Chic heb? Blijf dan even kijken. In het programma Maak Me Chic steken we de gast van vandaag helemaal in het nu. We gaan de stad in en zoeken de perfecte outfit. Kleier, accessoires en schoen, helemaal chic. Maar we beginnen ook deze week met de haar en de make-up. Over naar mijn sneeuw. Daar staat Marijke Paradiek al klaar om de gast weer helemaal chic te maken. Dat kan ik natuurlijk niet alleen realiseren. Een gedeelte van mijn team gaat met mij samen dat voor elkaar maken. We gaan mooie kleuren, mooie coupes, mooie make-ups. Dat alles gaan we hier doen. En daarna gaan de modellen met jullie mee naar de stad voor mooie kleding en schoenen. Ik sta hier vandaag bij Michelle. en ik werd vandaag als het goed is helemaal chic gemaakt. Vind je dat ook een beetje spannend? Ja, heel spannend. Ja. En heb ze al een idee van wat ze gaan doen of wat voor een stijl ze voor dich gaan maken? Of heb ze... Nee, ik heb nog helemaal geen idee. Dus ik laat me maar gewoon verrassen. Ik vertrouw op hun deskundigheid. Dus ik ben benieuwd. En met die haar, want ja, het is natuurlijk, ja, mij liggen doodeng. Dus ook, wij net al even zijn best lang haar. Zijn ze niet bang dat ze het kort gaan doen? Ja, dat is ook het enige wat ik heb aangegeven. Ik vind het allemaal niet erg, maar ik wil ze niet kort. Vind je het ook leuk om met te doen? Ja, heel leuk. Ja. En wat waren voor dich de motivatie te denken van, nou, hier ga ik me voor opgeven? Nou, ik besteed altijd weinig tijd aan mezelf, omdat ik heb druk heb met werken, met mijn zoontje en het gezin. En ik denk, ja, dit is natuurlijk eens de kans om me te laten verwinnen. Ja. Ja, precies. Nou, dat gaat vandaag ook helemaal gebeuren. Hallo Marijke. Goedemorgen. Goedemorgen. Hi. Hallo. Ik heb vandaag Michelle bij mij. Marijke. Michelle, hoi. Hey. Hoi, Michelle. Nou, ik had gehoord dat ze een speciale wens had en ja, ik laat hem helemaal in de gang over. Oké, leuk. Ja. Nou, mag ik je voorstellen om te komen zitten? Ja, Gaan we eens dankjewel. kijken wat je haren, hoe je haren zijn. Ik ging je toch helemaal kort maken vandaag? Nou, nee. Ik hoop dat dat niet de bedoeling is. Dus dit vind je niet leuk? Nee, wat zonde niet nou. voor mij. Heb je speciale wensen qua kleur of qua lengte wat je graag zou willen? Of zeg je Nee, van- in principe maakt het me niet uit, maar ja, niet kort. Oké. Nou, dus het zou ik zelf, vind ik ook zonde hoor. Je hebt echt prachtig haar. Wel, als ik naar je huidskleur kijk en naar je haar, dan vind ik het nu een beetje saai. Dus persoonlijk zou ik zeggen van, ja, laat dat zonnetje in je haar komen. En daar hebben we een hele mooie techniek voor. Smudge heet het. En smudge, dat zorgt ervoor, zoals je nu echt een balk hebt van uitgroei, zul je straks niet meer zo zien. Het is een natuurlijkere vorm van kleuren, waarbij je niet ziet waar de ene kleur begint en de andere eindigt. Mooi vind ik als die wat licht en wat donker door elkaar heeft. Dat het echt gewoon, ja, alsof je ziet meisjes wel eens in het, als ze nog klein zijn, dan is blond, dus ook, heeft allemaal verschillende kleuren zoals het zand is. Ja, En dat zou ik bij jou heel mooi vinden. nou klinkt heel goed. Ja? Ja. Verder zou ik het heel leuk vinden als je meer pony zou krijgen. Ja. Vind je het eng? Nee, Pony? nee. Ik denk dat je dan een beetje stoerdere blik krijgt. Ja, nee, is prima. Klinkt leuk. Oké. Nou, mijn specialiste Bo, die gaat jou kleuren. Ja, Dus zij gaat eerst de kleurtechniek helemaal inzetten. En dan zie ik jou dadelijk terug voor de kop. is goed, dankjewel. Nou, dat is spannend hè, maar gaat volgens mij helemaal goed komen. Dat denk ik ook, ja. zeker. Ja. Zoals jullie hebben gezien heb ik het aanzet van het haar heel snel ingezet. Waarbij je minimale oplichting krijgt van het eigen haar. Wat heel zacht maakt in de huid. Dat heb ik net uitgespoeld en nu ga ik het eigenlijk drogen. Waardoor ik straks de balayage techniek heel mooi in het haar kan doen. Straks als het haar droog is, dan ga ik eigenlijk door middel van een hele fijne
techniek een hele zachte schakering maken in het haar. Dus ik maak als het ware een soort highlights, maar die zet ik helemaal freehand. Normaal ben je ben je gewend dat het altijd folies gebruikt worden. Maar daar stappen we eigenlijk helemaal van af, omdat het eigenlijk niet meer echt in het totaalplaatje en totaalbeeld valt. Nou zet ik er nog iets overheen wat de kleuring eigenlijk allemaal samenpakt, waardoor je heel veel een zachte schakering krijgt. Waardoor je eigenlijk niet ziet waar de ene kleur begint en de andere kleur eindigt eigenlijk. Je ziet eigenlijk dat ik hier met verschillende kleuren werk. Daarmee kun je eigenlijk accenten leggen op de plaatsen waar je maar wil. Dit is ook een hele leuke techniek om te doen, omdat hierbij laat je eigenlijk alle regeltjes varen wat kleuren betreft. Dus je kleurt puur op gevoel. Ik ben heel benieuwd, echt. Ja. Ik zit helemaal ingepakt, zinnig, hè? Ja, dat klopt. Nou, ik ga dus heel even vragen waarom dat überhaupt Ja. gedaan is. Ja. Waarom? Waarom zo? Ja. Ja, want nou lijkt het net alsof het zo helemaal in de koelkast kan, maar dat is natuurlijk niet. Waarom dit erin zit is, we hebben net de balayage-techniek gedaan. Ja. En nu hebben we er de folie overheen gedaan en dat is zodat die warmte die zij uitstraalt eigenlijk gebruikt wordt tot de kleur snel tot ontwikkeling komt. Dus dit blijft ook daarom wat korter zitten, dan krijg je een mooi sprankelend effect. Nou, ik zie hier een soort van roze haar, maar wat gaan we doen? Nou, wat gaan we doen? Nou, zoals net zat de folie er eigenlijk nog overheen. Nou, dat hebben we even in laten werken. En nu gaan we ervoor zorgen dat de kleur eigenlijk heel mooi samenpakt. Oké. Dan kleurt hij heel heftig op, maar dat is omdat de kleuring zit er nog in. Dus ik zet eigenlijk er overheen, waardoor je een heel mooi gemengd effect krijgt. En dat reageert op elkaar. Dus vandaar dat je ziet dat het zo heavy uitpakt. Dus het wordt geen roze haar? Nee, Nou, maar dit, helemaal goed. Er komt een hele mooie toning overheen, waardoor je de kleur zich heel mooi samenpakt en het extra zacht in haar huid dadelijk maakt. Of met haar, met haar gezicht. Gewoon een super mooie kleur. Michelle, no worries, kan allemaal goed. Het werd niet roze. Ik vind het mooi om de lengte zoveel mogelijk te laten. Maar je hebt heel zwaar haar, dus ik ga er een kortere laag tussen maken. Die is disconnected van de andere lagen, dus je ziet hem niet echt. Maar het zorgt wel dat jouw haar gewoon meer volume houdt. Ja. Nou, en dit gedeelte wat ik heb afgedeeld, dat wordt een pony. Dus een zware pony die je naar voren kan laten vallen. En als die nou weer wat langer is, dan kun je hem ook heel stoer naar de zijkant laten vallen. Ik ben heel benieuwd. Spannend, hè? Ja. En omdat de grootste verandering voor jou aan de voorkant is, ga ik eerst je ponytje knippen. Oké. Kun je alvast een beetje spannend. wennen. Kan ik altijd spannen, ja. Ja. Heb je al eens eerder een pony gehad? Nee, niet zo. Nee? Nee. Marijke, Ja. je bent nu een pony aan het knippen, maar kost het nou veel moeite om het zelf bij te houden? Of kunnen ze dat eventueel zelf doen? Of... Nee, niet zelf. Dat dacht ik al. Nou, in de mode zoals het nu is, hè, zoals ik hem ook zie, moet hij gewoon stoer en zwaar zijn. Ja. Dat betekent dat hij gewoon niet te kort mag zijn. Dus het moet niet, vroeger was ik kind en werd mijn pony veel te kort geknipt, want dan kon ik er tenminste 6 weken mee doen. Oké. Dat willen we Die gewoon manier, niet meer. ja. Ja. Dus een klant die bij ons vaste klant is, of als je bij ons geknipt wordt, laat maar zo zeggen, en wij knippen jouw pony, dan mag je tussendoor een keer komen om de pony bij te knippen. Oké. En dat is kosteloos. Nou, dat is helemaal super. Als je naar haar ogen kijkt, zo mooi blauw. En Ja. de kleur doet al heel veel. Maar doordat je een pony knipt, ga je eigenlijk de aandacht naar de ogen toe brengen. En dat vind ik altijd heel mooi te zien, die ontwikkeling. Ik vind
vind je er zelf van? Ik vind het heel leuk. Het is wel even winnen natuurlijk, of Ja, niet? het is wel wennen, maar ik vind het wel gelijk heel erg leuk. Ja. En ze vinden het ook weer in de uit? Ja, en het zag ik bij de kleur al en inderdaad nu nog meer, ja. Super mooi. Dank u. Michelle die heeft natuurlijk hele volle haren, maar wat doe je eigenlijk als je dat nou niet hebt? Is er een oplossing voor? Ja, er zijn heel veel mogelijkheden, waaronder de hairdress. Dat is een heel fijn systeem dat ik bij jou eigenlijk even erin wil doen om te laten zien wat het precies is. En dan komt het. En dit is het systeem wat ik nu bij jou in je haar ga doen. Het zit bevestigd aan een draad wat eigenlijk over je hoofd heen loopt, maar het zit heel goed vast, omdat het net steunt onder de bolling van je hoofd en op het hoogste punt van je hoofd. En dat zorgt ervoor dat het blijft zitten. Juist ook dit is totaal niet schadelijk voor je haar. Je kent het systeem vast wel met extensions wat echt in je haar vastgemaakt wordt. Dat is dan, ja, en dit zorgt ervoor dat het je haar eigenlijk totaal niet leidt. Je kunt je eigen haar lekker wassen. Je kunt het gewoon met het gestel krultang bewerken dit. En je kunt er mooie kleuraccenten aan inbrengen. Kijk, want nu heb je net even wat meer kleur in de onderkant. Ja. Kijk, ik heb nu van mezelf langer haar. Maar is het ook nog, als je een korte poep hebt en je wilt toch eens een keer wat anders, weer wat langer, is dit systeem dan ook mogelijk? Ja, er zijn verschillende lengtes in dit systeem, in de hairdress. Vanaf deze lengte kun je al heel mooi vol haar creëren in de punten. Plus dit haar is ook wat steviger haar. Dat zorgt ervoor als je een krul maakt dat het nog beter in je haar blijft zitten. Ja, het ziet er super uit. Ja, heel gaaf. Michelle, hartelijk dank voor jouw geweldige make-over. Prachtige pony. Nou echt, ik vind het geweldig. Dank je. Heel veel succes met de kleding uitzoeken en de schoenen. En tot de volgende keer. Dankjewel. Zo, Michelle. Hoi. Ja, wat een verandering hè? Ja. Super hè? Ja, bent je zelf ook helemaal... Ja, ik vind het helemaal, ik vind de kleur, ik vind de pony. Het is heel anders, maar ik vind het helemaal geweldig. En de make-up ook, echt. Ik heb ook een leuke dag gehad, ja. Ja, maar we zijn nog niet klaar. Nee, we gaan nog even shoppen. Ja, leuk. En dat gaan we nu doen. Oké, gezellig. Nou Michelle, we zijn aangekomen in Remung. Ja. En we gaan nu hier business mode. Gaan we even kijken of ze leuke kleding willen hebben. Nou, gaan we naar binnen? Ja. Hallo. Hoi. Hi, ik heb immers voor dich metgenomen. Dit is Michelle. Hoi, Christel. Hoi. Hoi. Dus heb je misschien gaat leuks voor Michelle? Jazeker. Zullen we eens even gaan kijken, hè? Wat bij dich past? Ja. Misschien gaat het met groen. Nou, ja, ik vind groen leuk voor op mijn oog. Maar niet, niet als boek zijn Niet truitje. bij de klei. Nee, het is niet mijn... niet Misschien mijn gaat het eens kijken wat ze zelf... En ze zo gaat. Nou, mijn oog valt net op dat vestje daar, dat vind ik leuk. Ik weet niet of ze het leuk hebben ze met te combineren. Ja, zeker. Hij is wel erg leuk hè? Ja hoor. Dit is wel een erg leuk shirtje voor dronger. Ja, vind ik heel leuk. En dan kunnen we er een bijpassende boxer voor bij vinden, hè? Ja, dat wil ik wel eens passen. Vind ik Ja? leuk, ja. Dan gaan we eens even kijken voor dit. Ja. Ja. Wat vindt ze ervan? Ik vind het heel tof. Ja? Ja. Kijk, hoe is de spiegel? En wat vindt ze ervan? Ja, ik vind het heel erg leuk. Erg Ja. vlot. Ja. Ja. Ik vind ook bij mijn nu kapsel, dat vestje. Ja, ik vind het echt heel... ik vind het een beetje stoer. Vind ik wel Ja. leuk. Ja. En is dat nu gaat wat ze zelf in eerste instantie ook gelijk zo gecombineerd had? Nee, dat denk ik niet. Ik gewoon altijd voor veilig, altijd een zwarte boeks. Dus, maar ik vind deze wel echt super net. En het truitje, ja, dat zoek ik vaak meestal toch wit. Dus het is niet iets wat ik normaal zelf zou pakken, maar ik vind het wel heel leuk. Maar dan moest het meestal aandoen. Dus ja, ik ben blij dat ze het Ja. voor mij goed hebt gezocht. Ik vind het erg, helemaal leuk. Goed zo. Dankjewel. Helemaal goed. Nou, die kleier, die heb ze goed gekozen. Ja. Maar de outfit is nog niet af. Want we gaan nog even naar de show kijken. Ja, leuk. Is mij met? Yes, zeker. Dankjewel. Dankjewel. Tot ziens, hè? Ja, Graag gedaan en bedankt. veel plezier Ja, ermee, het zal hè? zeker lukken, dankjewel.
Hoi. Hoi. Hoi Yvette, ik heb hem eens metgenomen. Ik zie het, ja. Dat is Michelle. Hoi, Michelle. Hoi. En ja, Michelle is al helemaal aangekleed. Alleen we missen nog één dingetje. En dat zijn leuke schoonvanger. Deze set. Ja, nou zeker sowieso een goede adres natuurlijk. Ik had al 2 modelletjes voor de goed gezocht. En dat was deze en deze. Dus ik weet niet of ze leuk vindt. Ja, vind ik allebei leuk. Ik hou wel van een hap. Dus dat wil ik wel proberen. Ja, Oké, dan gaan we die even aanproberen. ja leuk. Nou Michelle, we gaan dadelijk ga ze de schoentjes aanproberen. En dan Ja. gaan we dadelijk kijken wie het allemaal in zijn geheel ziet. Ja, ik ben benieuwd. Nou Michelle, wat vind je ervan geworden? Ja, super. Dat is er ook helemaal blij met. Gewoon lekker nieuwe kleren. Ik ben helemaal blij. Ik voel me helemaal chic. Ja, Helemaal chic. en een leuke dag gehad. Lekker. Ja, lekker verwend vandaag. Ja. En dit ga je natuurlijk toch wel veel vaker dragen. Hè? Jazeker. En ga je deze kleredstil ook een beetje aanhaaien? Gewoon het proberen. Kijk aan. Heel veel plezier ermee. Dankjewel. Geer, bedankt voor de leuke dag. Graag gedaan. Oké.